Toen het bijna middag was, ontmoette Warre een oude man. Hij leek vergroeid met de eik waar hij tegen leunde. Zijn grijze haar danste als zilverdraad rond zijn hoofd. Waar ga je heen, jongen? Vroeg de man. Ik weet het niet, zuchtte Warre. Volgens mij ga ik nergens heen. Dat is goed nieuws, jongen, knikte de man. Als je nergens heen gaat, kun je ook niet verdwalen. Hij lachte. Ik zit hier al jaren. Ik ben nog nooit verdwaald. De man klopte op de grond. Ga toch zitten. Maar Warre's benen waren moe. Hij zakte bijna door zijn knieën. Toch schudde hij zijn hoofd. Je moet vooruit, had vader gezegd. Kunt u mij misschien een schop onder mijn kont geven, meneer? Vroeg Warre beleefd. De man schudde verrast zijn hoofd. Volg de beek, wat verderop is een bruggetje. Elke middag komt daar een boer met zijn wagen langs. Je mag vast een eindje met hem meerijden.